De gearwerking in de werkmaatschappij tussen de gemeenten Achtkarspelen en Tietjextra-Diel verrent net naar wensk van beide colleges. Er is een soort verren- en ziekteversom en toch dat ambtenaren van beide gemeentes inzet worden, ondervinden ze een hege werkdruk. In de rietkeerkomsten van 13 april waar dit probleem besprutsen. We hier van de op agenda eigenlijk een openierend rietsuitstel met 2 vragen erin. Eén, wie de vraag rietsleden, ben je het eens met u als college of colleges dat de gearwerking in de werkmaatschappij staat we die know-how dat net teruggaan kan? Nou, daar weer een bevestigend antwoord op. En de tweede vraag die het vooral weer, en als we dat dan ja mogen beantwoorden, hoe zullen we dan het proces voor de komende tijd om te komen tot een oplossing hoe we verder kunnen. Die oplossing bestaat uit 2 karren. Of een ontvlechting waarbij beide gemeenten haar eigen ambtenaren hebben, of een fusie waarbij er een nieuwe gemeente vormen worden moet. De meningen zijn hierover verdeeld. Zowel de FNP en BVNL ontvlechtje. Het CDA en ChristenUnie willen juist fuseren. En de VVD, PvdA, GroenLinks en D66 binnen er nog net uit. De definitieve kaart hoeft er nog net maken te worden, maar er is wel besloten hoe dit proces verder gaan zal. Nou, wat we dus van de jong na een debat en een heel soort uitwisseling van informatie horen, waar duidelijk dat er hier eigenlijk ook nog verletheid van meer informatie. Dus daar beginnen we mee. Meer informatie, mogelijk een expert of experts vragen om naar wat taalachting te gaan. En daarna komt er weer een openierende rietsgeerkomsten van, als je nou mooi deze informatie die je maar nou kregen hebt, hoe weeg je hem dan, die 2 keuzes? En op basis van die 2 keuzes wordt er een voorgenomen besluitname, dus dat is nog net definitief, maar een voorgenomen besluit van, die kant gaan we dan op. En vervolgens gaan we een participatietraject in, om inwoners daar goed in te behelpen en te beloeken bij, wat vind je hem daarvan, als we denken die kant op te gaan.